Te machtig. Oh nee, zei ik machtig? Ik bedoel natuurlijk geweldig. Geweldig. Hartstikke leuk. Dat is toen bij Sjors naar de Friese vlogger. Tietje Lien hier een video maken voor ProRail vanwege de werkzaamheden tussen Ljouwt en Grijns. Nee, alle drills leiden wij. Nou gaan ze me wegvregen om weer een filmpje te maken. En ja, we gaan even zien hoe het nou zit met de werkzaamheden. Maar ik moet eerst nog even naar de andere kant van het station. Nou, we stappen dus dadelijk in de trein hier in Ljouwt en dan gaan we dus naar Greensta. Ja, ik heb het scherp misschien eventueel. Oh ja, tuurlijk. Want laatst stonden we ergens te interviewen en toen zitten alle plukken en dan we meestal aanleiden totdat het iets raars op hun holle hebben. Oh. Nou, Tineke, hartstikke leuk om die hier even te treffen hier. Hè? Vind ik. Ik vreeg me even, ja, we zitten nu in de trein, hier riet nou, maar bloot het heel die rieten tijdens de werkzaamheden? Nee, dat is net mogelijk. En dat is natuurlijk, dat hing het een beetje af van waar de werkzaamheden binnen. En ik praat... in Fries ja, chips. Kan dat anders of ja, niet? Ja, zeker. Sorry. Nee, dat is niet altijd mogelijk. En dat is een beetje afhankelijk van waar de werkzaamheden op dat moment plaatsvinden. Dus het kan bijvoorbeeld zo zijn dat op het traject Leeuwarden-Groningen dat je werkzaamheden hebt tussen Leeuwarden-Buitenpost. Daar rijden wij met de stoptreinen tussen Buitenpost en Groningen. En op het andere traject zetten wij dan bussen in. Dat is wel leuk om weer even met te zien, want de vorige keer had ze natuurlijk die bak erin zetten. Dus ik ben misschien wel bedwaande met de aanwerking van die bak. Want de ouders willen nou daarachter nog gewoon het spoor hinnen. De bedoeling is natuurlijk dat die bak klaar is. Dan kunnen de ouders er mooi onder terug. Maar ik ben heel benieuwd waarvan je hem hier ook met de trein. Bijvoorbeeld van Ljouwt naar Grijns, of van Grijns naar Ljouwt, of van Ljouwt naar Boetenpost, of van Boetenpost naar de Westerheen, weet ik veel wat. Ik ben heel benieuwd naar, let even weten. Ja, je kent dus goed zien dat ze bezig zijn met die spoorverdubbeling. Zodat er dan dadelijk meer treinen kennen. Meer sneltreinen om precies te wezen. We zullen nou even mensen in de trein vragen hoe ze dat ervaren. Ja, want ja, ik zeg, is het handig voor die? Ja, jawel. Ja, ik kan nu het haast elke keer met een trein pakken. Als ik krijg, dan heb ik van de jaren van de blauwe de stoptrein. Dus dat is wel handig als ik dan hier een sneltrein kan pakken. Ik moet toch vaker naar Leeuwarden toe. En dan vind ik het wel fijn als ik toch hier in huis kan komen. Ik kan me zo voorstellen, u reist misschien op vaste tijden, misschien met de trein. Ja. Maar maakt het er nog wat uit dat er een extra sneltrein is, of niet? Nou, ben je iets flexibeler met de race. Ja, dat is geen idee. Nou, de eerstvolgende buitendienststelling dat is 3 dagen en dat is met Pinksteren. En de hinder voor de reiziger is dan dat er van Groningen tot en met Buitenpost geen treinen rijden. En in die periode gaan wij met name heel veel werkzaamheden aan overwegen verrichten. We gaan de brug Hoendiep, die tussen Zuidhorn en Hoogkerk ligt, gaan we aanpassen. We gaan voorbereidende activiteiten doen. En dat is de komende. En dan hebben we in oktober, de herfstvakantie, hebben we een hele grote buitendienststelling van 12 dagen. En dan merkt de reiziger echt wat van, maar dan hebben we uiteraard busvervoer ingezet. Goed om te zien dat het goed vordert met de werkzaamheden tussen Ljouwt en Grijns. Het kan natuurlijk wel zo wezen dat de komende tijd een keer hinder onder fiets mag, misschien een keer met de bus. Maar dan mag maar zo zien. Dadelijk al klaar is, er gewoon extra sneltrein tussen Grijns en Ljouwt en Grijns. Nou, dat is toch fantastisch? Geweldig. Vond je nou een leuk filmpje? Door een doe me omheen. Als meer zien, abonneer je dan op de Friese vlogger. Voor het mijn being even in Grijns trouwens. Groningen, een prachtige stad.